Dit is hem, de F-35. Beter bekend als de Joint Strike Fighter. Op Eglin in Florida wordt er al bot mooi oefenen. Het Amerikaanse leger is dan ook enthousiast. Maar ook hier in de VS is oppositie in het taststel. Liekers in de steed Vermont. Er hebben meerdere actiegroepen opgerucht die het beziekje de komst van het vliegtuig te keren. Een van de financiers van die groepen is Ben Cohen, de oprichter van het ijsmerk Ben & Jerry's. Why do we need a plane that's more advanced than the F-16 when the enemies we're fighting, I mean, they don't even have an air force? It is like social media for communication. Ease of use, instant communication, exchange, as these capabilities keep coming up. And the ticket to a fifth generation war is a fifth generation aircraft, so you need one. Het taststel moet onder andere hier stationeren worden, op het vliegveld van Burlington. De Air National Guard moet er daarin vliegen. Omwenen die binnen het blied mij, want ze zijn benauwd voor de extra loodsoerlijst. Het leger zei dat het afvalt, maar daar liepen de actievierders niet van. The issue was they made a decision based on erroneous data. And when you do that, you have to question whether your decision was accurate, since you were not using accurate data. Greco is zelfs oud luchtmachtofficier en ze wordt er geregeld op onsprutsen dat Greg zij de oppositie liet in die F-35. This is not about the military, this is not about the Air Force, this is about a weapons system that has the potential to disrupt the lives of thousands of people in this neighborhood. And that's what I'm concerned about. En dan had ze het over honderden huizen die sloop worden matten. Tal van oorden moeten extra isoleren worden. De luchtmacht zei dat die koerlijst absoluut afvallen zal. It's kind of a non-issue. A non-issue, but are the people complaining, or is it almost there are almost no complaints? It was a handful. You could count them on one hand. Ben Cohen vindt dat alle partijen nog maar eens goed nadenken moeten over de oorskap van het taststel. De nadeal ben even zo volle groter als de voordeel. The people from the Netherlands, just like the people from Vermont, need to stand up and say, we're not going to take it anymore.